Deze voorstelling die heet Los Tango. En dat is een co-productie van Via Berlin en Orkater. Met het Ragazze Quartet. Ik werd benaderd om mee te doen in deze fantastische productie. Ik ben eigenlijk de eigenaar van een cruiseschip. Wat verlopen is. Het ligt nog net niet aan de ketting. De toeristen blijven een beetje weg. We zitten al decennia lang tango-repertoire te spelen. Wat een beetje uit de mode is gegaan, kun je wel zeggen. En ik heb 3 dochters. Met het heimelijke plan om mijn schip te verkopen, mijn orkest op te doeken. En mij in Blanca in een verzorgingstehuis te zetten. Heb je wel eens eerder op Oerol gespeeld? Nee, niet op Oerol. Wel op de Schelling, maar niet op Oerol, ja. Dus het is heel bijzonder. Ja. Ja, en ben je wel zelf gewoon als bezoeker naar Oerol geweest? Nee, ook niet. Nee, ik was altijd aan het spelen in elders in het land of buiten het land. Ik ken natuurlijk wel veel buitenfestivals. En heb ik wel vaak gespeeld. Ook natuurlijk met tango-formaties, met heel veel Argentijnse dansers de wereld doorgetrokken. Dus ik weet wel hoe het is om lange tijd buiten te spelen. Maar op zo'n eiland geeft een heel bijzonder gevoel. Je bent natuurlijk de hele dag buiten in de natuur. Dat is echt fantastisch. Dan krijg je wel het Oerolgevoel, ja. Waar ik over heb horen praten.